Dat is Sil, de bassist. Jon, de gitarist. En Jelmer, de drummer. Oké. Je komt hier uit Friesland. Hoe lang besteed je hem al? Ik denk al 4. Vlak voor corona ben we begonnen. Okay. Ja. Maar welk idee? Gewoon lekker spelen en we joggen voor? Ja, we begonnen als een soort coverband. Van alles en nog wat. En ik wat eigen nummers tussen terug. Ja. Maar uiteindelijk is dat geëvolueerd in een eigen band. Mijn eigen nummers. Dus maar echt volledig eigen nummers. Het is hier aan de hand. Ik zie geen hand voor ogen. Geen enkel woord gelogen. Aan tijdelijk gesloten. En verschillende taal. Hè? Ik bedoel, het Fries, het Nederlands. Ja, dat viel gewoon goed. Ik ben zowel Fries als Nederlands. Dat ben beide mijn Fries, mijn taal. Ja. En dat viel gewoon goed om in het Nederlands te zongen. Ja, ik kan me voorstellen. Dus, maar het is net zo dat je hem denkt, we moeten een keuze maken dus. Nee, ik denk dat dat wel naast elkaar kan. Ja. Fries en Nederlands. Ja. Jawel. We gaan naar je opnames maken, dus er komt een nieuwe EP on. Dit hier misschien hopelijk nog wat even zien, maar dat is het plan. Ja, gewoon lekker muziek maken. Ja, muziek maken, hopelijk wat optredens kunnen regelen en daar. Dat zou mooi zijn. Ja, dat. Ik zit vandaag niet goed in mijn bed. Ik zie alle dingen heel dichtbij. Het zit op Spotify in EP. Ja. En, lang om werken? Ik denk wel een jaar of zo. Zeg je niet maar ja, zo een jaar ongeveer. Ja. Hoe kennen je hem ook hoor? Eigenlijk via gemeenschappelijke vrienden, wie het eigenlijk, ja. Dus, En als Santine komt horen? Ja, we begonnen gewoon als een paar vrienden via bij elkaar, met jam sessies en wat covers. Ja. En nou dit. Dus, En even toch goed de naam, Jacoba. Maar dan J-C-O-B-A. Ja. Hoe heb je dat betocht? Mijn officiële naam is Jacoba. Ja. Maar er zit er nog een A tussen? Ja, er zit er nog een A tussen. Maar we vonden het wel mooi eruit zijn. Ja. En het is mijn naam. Maar Jacobi is mijn roepnaam. Dus Jacoba is een mooi soort alter ego wat een mooi CV kan invullen.